Vandaag laat ik je zien hoe je de kleuren van de microfoons verandert. Bijvoorbeeld omdat je een tweede kit hebt gehad en niet twee keer rood, twee keer geel en twee keer blauw wilt gebruiken. Dat begint met het veranderen van de puck op de microfoon. Daarvoor heb je een strip bijgeleverd gekregen met allemaal andere kleuren. Het is zo simpel als de vorige eraf halen, een klein beetje kracht zetten en dan een nieuwe erop leggen. Het kan handig zijn voor het zometeen instellen om de oude kleur even bij de microfoon te leggen. We gaan nu ook de kleuren in de app aanpassen. Pak daarvoor twee microfoons en zet ze aan en praat erin. Dan zul je zien dat bovenin de microfoons verschijnen. Dat is belangrijk om te we moeten weten welke microfoon we willen aanpassen. In dit geval is de rode microfoon Mic 2. Ik ga naar instellingen, ik ga naar microfooninstellingen en ik zoek Mic 2. Die staat nu op rood, maar omdat ik de puck heb veranderd in paars, ga ik van rood hem aanpassen in paars. Vanaf dat moment zul je zien dat ook de ballonnetjes in het paars zullen verschijnen.